Lola, tijd om op te staan. Ik ga niet naar school. Je kan niet thuis blijven omdat het uit is met Jesse. Je gaat natuurlijk geen verkering nemen met de ex van een vriendin van je. Maar gelukkig is Lola geen vriendin. Lieve brugklasvrienden, het schooljaar zit er bijna op. En dat betekent dat we op schoolkamp gaan. Dit jaar gaan we naar Drenthe. Nola. Hey, kom op, naar binnen, stelletje brugbiebers. Is dat een boy? Die is boy. Volgens mij heeft Nola een nieuwe challenge. Elke dag zo gênant mogelijk op kikker komen. Wat een rotstreek. Volgens mij was het die boy. Hey. Meekomen. Je zou kunnen beginnen met sorry zeggen. Anders wordt het wel heel moeilijk om jou mee op schoolkamp te nemen. Stik er maar in! Nou, dat doe je goed. Ik denk serieus dat iedereen jou nog stommer vindt dan mij. We zijn net buiten. En kijk, zie je toevallig tegenkwamen? Je wilt toch naar het kamp? Ja, maar... Cor en ja? Dus er is geen reden om op te geven. Kijk eens hoe we doen. Doei niet. Doei. Boy. Ja, dan ben ik jouw guy. En dan ben je mijn girl, ey. Lola, wat is dit voor waanzin? Weet je moeder dat je hier bent? Waarom neem jij zulke onverantwoorde risico's? Weet je iets over Boy? Hey, wat moet dat? Wegwijzer. Wees blij dat ik de politie niet bel. Is het de tijd van mijn leven? Hey. Echt iedereen uit de tweede klas met hem een loser, hoor. Dus. Ja. Wel goed krabben, hè? Oh ja, en niet stiekem opeten. Hallo allemaal. Een tijdje geleden heb ik jullie mijn ochtendroutine laten zien als ik naar de set ging. Maar dat is nu voorbij, de opnames. En het leek me leuk om jullie mijn avondroutine te laten zien, die ik altijd heb eigenlijk. Ik heb net al avond gegeten, dus laten we beginnen. Het eerste wat ik altijd doe na het eten is Diesel eten geven. En kijk me al aan. Kom maar, Dies. Diesel, kom maar. Eten. Eten. Daar komt hij al aan. Diesel, hier. Eerst wat ik doe daarna is mijn schoenen uittrekken, want ik vind het heerlijk om op mijn blote voeten te lopen. Nou ja, met mijn sokken aan, maar lekker warm. En dan plof ik op de bank en dan ga ik altijd brugglas kijken. En als er geen brugglas is, dan kijk ik altijd Netflix. En op dit moment ben ik verslaafd aan Stranger Things. Eerste seizoen heb ik net gekeken en ga bijna beginnen aan mijn tweede. Normaal kijk ik altijd 2 of 3 afleveringen, omdat ik meer niet echt doe op een avond. Maar ik vind het wel lekker om iets bij te eten en... Ik haal altijd van yoghurt met heel veel hagelslag erin en een glas water. Kom maar. Ga je mee, Liesel? Nou, mijn ouders zijn naar bed. Ik heb al heel veel tv gekeken, dus misschien is het maar slim dat ik ook naar bed ga. Ik ga altijd rond 11:30 naar bed, want je hebt wel een beetje slaap nodig. En dan ga ik me klaarmaken. Make-up eraf halen, tanden poetsen en lekker in bed liggen. Ik heb net mijn nachtcam opgedaan en daardoor glim ik een beetje. Shiny for life. Ik ga nu lekker mijn pyjama aantrekken, zodat ik lekker in bed kan gaan liggen. Als ik in bed lig, dan ga ik lekker op mijn mobiel, op Instagram en jullie leuke berichtjes lezen. En daarna ga ik altijd even lezen, want ik heb ooit ergens gelezen dat het goed voor je is
om van je telefoon af te gaan nog een paar minuutjes te lezen. En dan ga ik lekker slapen. Slaap lekker allemaal. Ik hoop dat jullie deze avondvertellingen heel erg leuk vonden. Abonneer natuurlijk op Brugklas. Volg me op social media. En tot snel. Hallo allemaal. Ik ben Sterre van Woudenberg en in samenwerking met Skoola gaan we 11 oktober iets heel erg gaafs doen. Je kunt namelijk, als je naar het gameplatform gaat, live quizzen tegen één van ons spelen. Bijvoorbeeld over mijn lievelingsvak geschiedenis. Ik hoop jullie allemaal dan te zien en het wordt heel erg leuk. Dus inloggen op 11 oktober. This town and out of LA. She's got a gun, she's got a gun, she's got a gun. She called the lucky one. She left a note right by the phone. Don't leave no message, cause this ain't no home. And she cried and she cried. Cried and she cried, she cried so long her tears ran dry. And she laughed and she laughed, laughed and she laughed, cause she knew she was never coming back. She said, man, I'm gonna get out of this town. Man, I'm gonna get out of my pain. Man, I'm gonna get out of this town, out of this town, and out of LA.